Grutsk nou? Just naar hem? Ja, heel grutsk. Ik wil hartstikke grutsk op hem, maar het wordt alleen nog maar grutter. Dan ga je hem nou, ik joer nog Ipen Dai, Ipen Hoes. Ze komen overal bij, Canada, Denemarken. Ja, had je de kampioen hebben, iedereen wordt de kampioen van tegenbij zijn. Dan krijg je een soort mensen. Het is eigenlijk nog net te beseffen, 3 keer kampioen. Je ging ervoor, ik wie van tevoren wel aardig hoe toeren, maar het moet er gebeuren. En nou hij hem weer, ja, geweldig. Wat is dan het geheim? Dat zei ze net. Het geheim van de Smit, hè? Ja, wel ja, je presteert 3 hier achterkoor gewoon top. En hij rent 3 hier achterkoor, rent het er als een koning. Ja. Door het WTC. Ja, nee, dat klopt. Je moet een hinder maar je bleed houden. En wij proberen hem toch, dat kun je nou ook wel zien, wij proberen net te pieken op hier. Je probeert hem hoe zijn hele carrière, probeer hem gewoon altijd de top tevoren te houden. Dus toch bewust trainen, bewust het management, dat dat gewoon achter de schermen gewoon topvorker is. Ja, dat leidt tot zulke prestaties. Je hoort bij de sleutel. Dit is mijn grote vriend, dat weet de meeste wel. Dit is de eerste goedgekeurde hengst die wij hebben. Van onszelf. IJzer 489. Dit zijn de fokkers, die zijn vanaf dat wij in Dronrijp 10 jaar terug